boeren, burgers en lui van boeten en alle bijen. Op maandag 17 juni om zo'n uur de jongs wordt de YouTube-film De ontwikkeling van de media van Gozeveer op smartphone officieel lanceren in het poppodium in Duna te Drachten. Kom alle jaren en zes het verder. Hey, post, zo. Wat heeft mij nog? Een briefje? Wat er net op staan? Even zien. Beste mensen en kinderen, op maandag 17 juni 2019 om 19 uur wordt de YouTube-film De ontwikkeling van de media van Gans en Veer tot smartphone officieel gelanceerd in het poppodium in Duna te Drachten. Komt alle! Beste mensen en kinderen, stop. Op maandag 17 juni om 7 uur wordt de YouTube-film dubbele punt De ontwikkeling, de media van Ganzenveer tot smartphone officieel gelanceerd in poppodium Iduna te Drachten. Stop. Komt allen. Stop. Ja, dat geef je aan. Beste mensen en kinderen, op maandag 17 juni 2019 om 7 uur wordt de YouTube-film van Ganzenveer tot smartphone officieel gelanceerd in het poppodium Iduna te Drachten. Komt allen! Hey jongens, mijn naam is Jelle. Beste mensen en kinderen, op maandag 17 juni 2019 om 7 uur 's avonds wordt de YouTube-film De ontwikkeling van media van Ganzenveer tot smartphone officieel gelanceerd in het poppodium Iduna te Drachten. Komt allen. Ja, daar maar we heen. Hey Dirk jongen, het is geweldig, Masters Jerre. Die ben al je uitnodigen op 17 juni van 7 tot 8 naar het poppodium Iduna van de ontwikkeling van de media van Ganzenveer tot smartphone. En er wordt een YouTube film maken. Nou geweldig net, ik zeg hinnen, alle jij. Beste mensen en kinderen, op maandag 17 juni 2019 om 7 uur wordt de YouTube-film De ontwikkeling van de media van Ganzenveer tot smartphone officieel gelanceerd in het poppodium Iduna te Drachten. Kom aan! Daar gaan we in! Post. Fijne dag. Ja, u ook. Dag u. Aan de leerlingen van groep 7a, 7b en 8 van OBS de Bolder. Op maandag 17 juni 2019 om 7 uur wordt de YouTube-film De ontwikkeling van de media van Ganzenveer tot smartphone officieel gelanceerd in het poppodium Iduna te Drachten. Komt allen! Maar even luisteren, ja. Beste mensen en kinderen, op maandag 17 juni 2019 om 7 uur wordt de YouTube-film De ontwikkeling van de media van Ganzenveer tot smartphone officieel gelanceerd in het poppodium Iduna te Drachten. Komt allen. Nou, daar gaan we heen. Ja, daar gaan we voort heen. Daar gaan we heen. Hey
Hey, ik heb een mail! Beste mensen en kinderen, op maandag 17 juni 2019 om 7 uur wordt de YouTube-film De Ontwikkeling van de Media van Ganzenveer tot Smartphone officieel gelanceerd in het poppodium Iduna te Drachten. Komt allen! Hey, daar moeten we heen! Hier altijd nog van die appjes verwisseld ik. Beste mensen en kinderen, op maandag 17 juni 2019 om 19 uur wordt de YouTube-film De Ontwikkeling van de Media van Ganzenveer tot Smartphone officieel gelanceerd in het poppodium Iduna te Drachten. Komt allen! Ja, daar mag beginnen, Jannie of net? Even Facebook checken of er nog wat te doen is. Hey. Oh, dit is wel leuk. Beste mensen en kinderen, op maandag 17 juni 2019 om 7 uur wordt de YouTube-film De Ontwikkeling van de Media van Ganzenveer tot Smartphone officieel gelanceerd in het poppodium Iduna te Drachten. Komt allen. Hey, dat is wel heel leuk. Daar kan ik wel even hinnen. Een leuk bericht op Instagram. Beste mensen en kinderen, op maandag 17 juni 2019 om 19 uur wordt de YouTube-film De Ontwikkeling van de Media van Ganzenveer tot Smartphone officieel gelanceerd in het poppodium Iduna te Drachten. Komt allen! Nou, wat leuk, daar maar weer in.